Gaiminech gahomik dol brand na hennever. Agus shenech a vikje mejen echen dank. Agus mar a hurs dol va dol beug va tjauch ek echen va de haast vorig me voorsteed Berlin Bernish. En dan should mag in Bernish en een keep eten. Agus wa va sha va echen cooperative construction. Agus va met de cooperative plastic, wat de kurkefeem dynamite. En je listen bij vaak lounge en dynamite en je kun je naar een stukje stu spreeuw in een ruttiken. Agus va echen naam, wat cooperative construction. Agus kohanig me goostach mogelijk was ja. Agus van dynamite in een half. Agus jich gewoog en dynamite. Agus gewoon reis hanek en gaffer, hanek en baas, hanek is een mongoorst. Agus hoeka prep kan boik. Agus maar een hoorstoel explode in a book. Agus could you gaan back in the village and hanek fras shies as an air. Is goed kan zeggen dynamite to us. Als de speer. Shin neer. Neer week ik doog me een echt dank.